Ondertussen is het ook weer Media Insight Boekclub. En er is een heel leuk, schokkend, maar intrigerend nieuw boek verschenen. Ja, dit boek is verschenen bij uitgeverij Pluim. Oh, dat is altijd, dat zie je altijd eigenlijk goede al boeken. De kaft. Ja. Dat is Mitzi van der Pluim. Ja. Die maakt geweldig kekke boeken eigenlijk. En dit boek is van Israël van Dorsten. Dat is een van die kinderen van Ruine Wolt. Nou, hij vertelt hier in dit boek het hele verhaal. Het lijkt een beetje op het boek van Anne Frank. Alleen het is nu met een hele mooie afloop eigenlijk. Want die kinderen worden bevrijd en die krijgen een nieuw leven. Ze winnen de televisiering. En ze winnen de televisiering vorig jaar. Nou, dat wordt allemaal verteld in dit boek. Ik wil een heel klein stukje voorlezen. Pagina 11. 11. Moeten we even mee? Oh, zo begin van hoofdstuk 1 zie ik. Ja. En ja, bij een boek. Je hebt het helemaal niet gelezen. Jawel. Je begint letterlijk op de eerste pagina. Slaat toch de hele inleiding. Ja. Wat is dit? Er staan allemaal letters voor. De beste alinea. Okay. Dus, ja, super. Nou, ik heb hier een heel verhaal bij. Ja. Oké, okay, sorry. Sorry, ja. De uitgeverij Pluim. En ik wil ook die medewerkers van uitgeverij Pluim op deze plaats toch wel een pluim geven eigenlijk. Want die jongen die is niet naar school geweest. En die hebben die hele zak met woorden in hele mooie kekke zinnetjes gegooid. En hier valt eigenlijk een boek, kun je op verschillende manieren aanvliegen. Maar als het begin je pakt, ja, dan ben je meteen weg, hè, met het hele boek. Dus lees even mee, pagina 11, de eerste twee alinea's. Nog één keer heft hij zijn hoofd. Pijn dringt door tot in zijn botten. De zon schijnt fel in zijn gezicht. De hemel richt zich nog een laatste keer tot hem. Zijn ogen verblind, de pijn verdooft. Mijn God, ja, mijn God, waarom hebt gij mij verlaten, roept Jezus. Terwijl de tranen langzaam een weg vinden over zijn gezicht. Een ritmische gedrup van zijn bloed in het hete zand dreunt door tot aan de poorten van de hemel. Met iedere druppel begint het harder te bonzen. Zijn hartslag zakt steeds verder weg. En dan is het stil. Ja, een heel mooi begin. En een zwaar begin. Dan ben je binnen, hè? Dan ben je binnen en dan smul je de rest van het boek gewoon helemaal uit. Ja, het is gegarandeerde bestseller.